Hallo allemaal. Welkom in een nieuwe video en welkom in de auto. We zijn onderweg. We zijn onderweg naar het zonovergoten Pinozo. Het is vrijdagmiddag, wij hebben al lekker weekend. En morgen is het een feestdag volgens mij. Is dat in heel Spanje een feestdag? Ja. Het is in heel Spanje een feestdag. Dus dan is alles dicht. Dus hier bijna wekelijks wel een feestdag. Dus daarom moeten we nu even boodschappen doen. En we kregen een berichtje van het postkantoor dat er een pakketje ligt. En we weten allebei niet wat het is. Dus of iemand heeft ons een pakketje gestuurd, of het is van de Belastingdienst. Dat denk ik. Ik kreeg het eerste pakketje, wist ik wat het was. Want ik had vanuit mijn werk een dingetje, kreeg ik. En ik kreeg daarna weer 2 sms'jes erbij. Ja. Dus er zijn 3 dingen die we moeten ophalen. Eén daarvan weten we, dat is van Dennis' werk. En die andere 2 zijn onbekend. Dus, en we zijn natuurlijk nieuwsgierig. Want ja, dat is nou eenmaal zo. Naar aanleiding van de vorige vlog, dank jullie wel allemaal voor alle lieve reacties en wetenschapswensen voor de brokkenpiloot naast mij. Het gaat goed. We gaan vandaag weer naar Murcia, naar het ziekenhuis, of naar de kliniek. En dan hopelijk dat de hechtingen er dan uit mogen. Ja. Er zijn, ik leg het even uit, want jij hebt niet een microfoon. Dennis heeft 2 wonden op het been en de ene die heelt goed, dat gaat prima. En de andere die heelde niet goed, toch? En die, ja, daarom mochten de hechtingen er nog niet uit en moesten opnieuw een soort van antibacteriële zalf op. Dus dat is afwachten, hopelijk dat het nu goed is en dat het af mag, dan zijn we daar vanaf. En anders niet, dat horen we straks vanavond. Nu gaan we even boodschappen doen dus. Morgen hebben we een barbecue, een buurtbarbecue. En ik heb aangeboden om cheesecake te maken voor na. Dus dat ga ik ook eventjes halen en dan ga ik het straks maken en dan kan het morgen mee. Verder gaan we het zien. Stars fly across the sky into a black night. It makes me wonder as I look in your eyes. Am I falling under your spell? Earth moving beneath my feet, sky falling down on me. I wanna believe in miracles, in things I've never seen. Is it real? Postkantoor is zo'n klusje waar je wel even tijd voor in moet ruimen. Hoe druk het ook is, deze mensen hebben nooit haast. Het kan zomaar zijn dat je hier een half uur, 3 kwartier voor de balie staat. En dat ze gewoon alle tijd hebben voor gezellige kletspraat met iedereen. Ik ben heel benieuwd. Nou, het ging eigenlijk best snel. Er stonden 3 mensen voor ons, er waren 2 balies open en het duurde ongeveer 20 minuutjes. Dus dat is snel. Toen we weggingen stonden 15 man binnen. Dus ik denk dat ze nummer 15 gewoon 2 uur in de rij staat. En ik zag stiekem, heb ik even gespiekt op het onbekende pakketje. Dennis heeft voor zichzelf blijkbaar klompjes gekocht. Onze Elsje. Hij moest nog even een ander pakketje ophalen, dan komt hij aan. Dan gaan we even naar de supermarkt. Morgen is dus alles dicht. Je merkt echt dat het vakantieperiode is, want het is echt heel druk in het dorp. En heel veel Nederlanders valt op. Dus er komen veel mensen hier deze kant op vakantie, denk ik. Gezellig.
is alweer maandag. En wij hebben afgelopen weekend eigenlijk niks gefilmd. Dat was ik wel van plan. Maar zaterdag waren we druk, we hebben er niet aan gedacht. En gisteren had Dennis een lazy day, dus die heeft niet zoveel gedaan. En ik was zonder reden enorm chagrijnig. Ik weet niet waarom. Maar ik werd al chagrijnig wakker. Ik had hoofdpijn toen ik wakker werd gisteren. Ik was gewoon niet te genieten. Dus toen dacht ik, ja, ik kan nu met de camera rond gaan lopen. Maar ik denk niet dat ik iemand daar een plezier mee doe. Dus dat heb ik niet gedaan. Dus we gaan vandaag nog even wat filmen. We zijn wel gewoon aan het werk, want het is maandag. We moeten vanavond nog een keer naar Murcia. Dan krijgt Dennis opnieuw controle van de wond. Hopelijk mogen dan de hechtingen eruit. Afgelopen vrijdag zijn we ook geweest. Toen zeiden ze, de ene wond die hield goed en de andere wat minder. Dus we moeten vandaag kijken of de hechtingen eruit mogen. Dus ik hoop het. Dan zijn we er in ieder geval van af dat we 3 keer in de week naar Murcia moeten rijden. Voor de camera die mij kapot is gegaan, ik heb de verzekering gemaild. Ik wacht nog op reactie. En vond ik zelf een nogal brutale actie. Maar ik dacht, een brutaal mens heeft de halve wereld. Dus ik heb een mailtje gestuurd naar de fabrikant. En daar heb ik hem op besteld. Ik heb ze de situatie uitgelegd. Ik was bezig met het filmen van een vlog. En toen is de camera in het zwembad gewaaid. Dat is natuurlijk super dom, bla bla bla. Maar ik weet ook dat die grote fabrikanten die sturen vaak camera's op naar grote kanalen. Die bijvoorbeeld camera's reviews doen voor hun content. Dat doen wij natuurlijk helemaal niet. Maar ik dacht, ja, ik ben gewoon zo brutaal. Zij hebben er meer van dan ik. Dus ik heb ze gevraagd of zij het niet een heel leuk idee vinden om kosteloos een nieuwe camera naar mij toe te sturen. En dan wil ik best in ruil daarvoor een leuke video maken over hoe geweldig de camera is. Want ik was wel oprecht heel blij met de camera. Dus daar zou ik niks aan liggen. Probeer het maar gewoon. Ik heb nog geen reactie. Ik betwijfel of ik überhaupt een reactie krijg. Als er een reactie komt, laat ik het weten. Nu ga ik lekker aan het werk. Het is nu 1:10. Wat is het? 10:10. Dus ga lekker aan het werk en verder gaan we het zien wat er vandaag op ons pad komt. Als je van het huis werkt, dan komen soms een beetje de muren op je af. Dus wij dachten in de lunchpauze gaan we er even uit. Dus we zijn bij het tuincentrum. Dennis wou wat plantjes kopen voor, we hebben wat kleine potjes staan bij de vuurpit. Dus we willen even kijken of we hier wat kleine plantjes kunnen vinden. En we hebben wat aarde nodig, want we moeten de strelitzia nog verpotten. Dus dat kunnen we meteen meenemen. Dus we zijn eventjes lekker op plantjesjacht. Het is heerlijk weer. Volgens mij is het iets van 35 graden, maar niet benauwd of zo. Het is heerlijk. En lekker rustig. Dus we kunnen rustig even rondkijken. Is it wishful thinking that the best is yet to come? Is it foolish to believe that we are over when we've just begun? I can't help it, this feeling, trying to figure this out. Is it wishful thinking? De volgende uitdaging. Er moet lucht in de bandjes. We hebben niet voldoende lucht. Nee. Mensen, dat zegt de auto. Dat zegt de auto. We geloven de auto altijd. Als we niet snel genoeg luisteren, hebben we een lekke band. Dus kom maar op met de lucht. Van de week waren wij, wanneer was dat, vrijdag? Zaten wij op de veranda. En toen hoorden wij hier getimmeren en gedoe. En toen ging ik natuurlijk kijken. En toen de mensen weg waren van de gemeente, want ik was nieuwsgierig. En toen zag ik dat ons dorp groot onrecht is aangedaan. Zo voelt het. Ik vind het niet leuk. Want jullie zien op de thumbnail van deze video het mooie bordje van La Zarza. Ons handgeschilderde, niet ons, maar het handgeschilderde bordje van het dorpje. En die is nu vervangen door deze eyesore. Ja, het is jammer.
Want ik vond de vorige leuker. Ja, die was gewoon handgeschilderd. En dan had je ook het idee van, joh, we komen in een dorpje waar inderdaad maar 60 mensen wonen. Nu denk ik, dit moet het nieuwe Madrid worden of zo. Het is nu heel officieel Ja, dat je er bent. ja, we zijn nu ineens grote jongens. Grote jongens. Ja, er zijn zoveel huizen verkocht hier. Een grote mensendorp. Ja, een Zo grote voelt het. mensendorp. En zo zijn alle Spaanse dorpen aangegeven. Tenminste, er zijn meerdere La Zarza's in Spanje. En die had ik al opgezocht op Street View en die hadden ook zo'n bord. Oh, Wij waren de enige met nog een oud handbeschilderd bord. ja. Ja. Nou, ik had hem liever gehouden. Maar Ja. goed. We gaan in ieder geval, hebben wij ons voorgenomen dat wij de gemeente een berichtje gaan sturen. Ja. Met de vraag of wij die oude bordjes mogen hebben. Ja, want Want- dan haal ik dit bord er weer uit en dan Ja. zet ik de oude. Nee. Nee, dat is wel leuk voor ons, voor bij het zwembad of zo, of het op ergens neer te zetten. Dus ja, we gaan het in ieder geval vragen. We weten het niet. Of het mag, nee heb je, ja kun je krijgen. Ja. Over vragen gesproken. Ik zei eerder in de vlog al dat het ons opviel dat het zo druk is in het dorp. En dan voornamelijk met Nederlandse kentekens. Ja, het was behoorlijk En daar- veel. Daar hadden wij het zo over. En toen zat ik daarover na te denken. En ik dacht, ja, kijk, wij vinden het heerlijk om hier te wonen. Maar dan voornamelijk omdat er niet zoveel te doen is. Omdat het lekker rustig is. En ik vraag me dan af, wat trek je dan aan in deze regio om hier op vakantie te komen? Ja, wij waren wel heel benieuwd. Zijn het dan Ja. familie wat je hier hebt? Of vrienden? Of spreek je de omgeving aan? Ben je oriënterend naar een huis? Dat kan ook. Ja, dus wij willen zo brutaal zijn om, als er toevallig iemand kijkt die hier op vakantie is of komt, of mensen kent die hier op vakantie komen, laat dan eens weten in de reacties Ja. waarom je kiest om hier op vakantie te komen. Dat ben ik vind ik oprecht interessant. Ja. Omdat, ja, wij vinden het hier natuurlijk prachtig, maar ik weet niet, als ik hier niet zou wonen, of ik hier dan op vakantie zou komen. Nee. Dus ik vraag me dan af wat je dan aantrekt om juist hier de vakantie te spenderen. Dat vind ik echt interessant, dus laat het weten. Ja. Zo leren wij ook weer iets nieuws waarschijnlijk. Verder gaan we binnenkort iets doen aan de oprit. Want we hebben een tijdje geleden Ja. helemaal uitgegraven. Er is nieuw zand ingekomen. Dat was best wel een werkje. Ja, we waren er echt heel druk mee. En volgens mij 2 weken later was het weer hobbelig. En Ja, het is natuurlijk ook een hele steile oprit. En we gaan er met een grote auto overheen. Ja, Ja. dus nou ja, we gaan dit wordt binnenkort aangepakt. Dat gaan we dan ook laten zien in de vlog natuurlijk. Nu is de pauze wel voorbij. en Dus moeten gaan we aan het werk. aan die arbeid. Is it wishful thinking that the best is yet to come? Is it foolish to believe that we are over when we just begun? I can't help it, this feeling, trying to figure this out. Is it wishful thinking? Won't let my mind get in the way of my heart. No, no, no. Won't let my mind get in the way of my heart. Or is it wishful thinking that the best? Wij zijn neergestreken in Pinozo op het terras. Ja, heerlijk weertje nog. Dat is heerlijk. Eigenlijk. En we zijn net bij de dokter geweest. Kun je even zeggen hoe het gaat met je been? Het been zit er nog aan. Gelukkig maar. We dachten even, krijgt hij een nieuw been, maar nee. Nee, afgelopen vrijdag waren wij er geweest. Dus we moeten dus om de dag even naar Murcia voor de behandeling. En dan wordt eigenlijk de wond wordt nagekeken, wordt schoongemaakt, even een nieuw verbandje. En afgelopen vrijdag zeiden ze,
als het er goed uitziet, dan mogen de hechtingen eruit. Dus ze hebben mij de nietjes, er zaten nietjes in de wonden. Dus die hebben ze eruit gehaald. En ze zeiden wel van een heel klein gedeelte van de wond, die had een beetje een infectie erin. Dus daar heb ik nu net medicijnen voor opgehaald om die infectie eruit te krijgen. En dan is het nu eigenlijk wachten totdat het geheeld is helemaal. Kijken of jij na woensdag weer kan douchen. Ja, het zal wel Het wordt fijn zijn. tijd. Ja, we hebben nog een zwembad waar iemand nog in moet. Ja, daar heb ik wel zin in, om daar weer in te gaan. En de jacuzzi natuurlijk. Wij hadden afgelopen zaterdag een barbecue van buren. Ja, de buren, ja. Die kwamen wij per toeval, voor 2 of 3 weken terug kwamen we ze tegen op het terrasje. Toen spraken ze ons aan, want ze wisten niet zeker of wij het waren die in het Witte Huis wonen. Want we hebben ze 1 keer gezien toen we net woonden. En toen zei ze, nou we hebben een barbecue met vrienden en ze zouden het heel leuk vinden als jullie ook komen. We willen jullie graag wat beter leren kennen. Ja, dus wij zijn daar naartoe geweest. Het was heel gezellig, hè? Ja, Het is echt heel leuk. Het is ongeveer, ik denk een man of 30 of zo. Het is best wel druk. En voornamelijk wat ik leuk vond is dat wij hebben het huis gekocht van een Belgisch echtpaar. Ja. En zij hebben het gekocht van een Engels echtpaar. Die hebben daar jaren daarvoor gewoond. En die mensen waren ook op deze barbecue aanwezig. En die vonden het ook weer heel erg leuk om ons te ontmoeten. Omdat wij nu zeg maar in hun huis wonen. En ze konden ons ook heel veel vertellen over het huis, ook hoe het was. Want Ja. de meneer zei, ik heb het zelf wit geschilderd. En toen hij er kwam wonen, toen was het terracotta kleur, het huis. Ja. Dus allemaal hele leuke dingetjes. Dus, we hebben wat foto's laten zien wat we nu met de tuin en met het huis hadden gedaan. Ze waren heel enthousiast, hè? Ja. Super lief, super leuke mensen. Ik vond het leuk om in ieder geval weer op de hoogte te zijn van alles. Ja. Nu gaan we proberen om wat te eten. Het is vrij druk en de serveerster oogt wat gestrest. Ja, maar ze doet het alleen en het hele terras Ze is alleen, maar het is echt heel druk. Ja. Dus het is logisch. Dus we hebben ons drankje. Ja. En we laten haar nu maar eerst eventjes met rust. Even doorkabbelen. Dan durven we straks te vragen of we ook wat mogen eten. En het laatste nieuwtje, en daarna houden we ermee op. Wij hebben nog een vakantie geboekt. Ja, op de valreep ook nog. Wij zaten eigenlijk een beetje na de barbecue hadden we het erover van ja, en het is een heel leuk huis en we zitten er ook heel fijn. Maar het is ook leuk om een keer erop uit te gaan en dat hebben we eigenlijk, zijn onze vakanties bestaat nu uit Nederland-tripjes. Gewoon bij het huis, we gaan niet echt weg. Nee, ook niet. Dus toen hadden we besloten van goh, wij volgen eigenlijk reguliere tv volgen wij niet, maar we volgen wel veel YouTube-kanalen ook. En eentje daarvan die gaan specifiek elke keer met de camper weg. En toen hadden wij zoiets van ja, kamperen in een tentje, dat ga ik niet doen. Maar wellicht is het wel heel leuk om te kamperen in een campervan. Ja, wij campen, dus we hebben een camper gehuurd. Ja, voor een weekje. Zo'n omgebouwde, grotere Fiat-bus volgens mij is het. Ja. Die hebben we gehuurd voor een week. En dan gaan we naar de, Westkust? Ja, de Westkust. Daar heb je Bilbao, daar heb je allerlei, volgens mij is de natuur daar heel heftig. Ja, heel anders dan hier. Ja, en dat willen wij al graag zien. Ja, heel benieuwd naar. Ja. Dus daar hebben we heel veel zin in. Dat komt er allemaal nog aan. Maar dat duurt nog even. Maar het is wel leuk voor uitzicht. Ik ben heel benieuwd, want ik heb überhaupt nooit gekampeerd. Nee. En ik heb ook nog nooit in een camper geslapen. Of met een camper weg geweest. Dus ook niet. ik ben heel benieuwd. Ik ben benieuwd of ik erin pas. Ja, ook dat. Of je rechtop kan staan bijvoorbeeld. Ja, ik denk het niet. Maar maakt niet uit. Nou ja, we gaan het zien. Heel benieuwd. Nu gaan we toch maar eens proberen de aandacht te trekken van deze vriendelijke jonge dame. Ja.